Deskundige bezorgd over snusgebruik onder Zeeuwse jongeren. In een sigaret zit gemiddeld 10 milligram nicotine. In snus, in sommige pouches, in sterke vorm, die kunnen wel eens tot 65 milligram nicotine bevatten. En verder in deze Zeeland nu. Vrouw overgoten met bijtende vloeistof. En bultrug voor de Westkappelse kust. Goedenavond. Verslavingsdeskundigen maken zich zorgen over snus. Dat is vooral onder jongeren populair, omdat het een kick geeft. Het zijn kleine nicotinezakjes die je onder je bovenlip doet. Ook bij preventieorganisatie 101 in Goes komen steeds vaker signalen binnen dat Zeeuwse jongeren snus gebruiken. Dit zijn ze. Het zijn een beetje vochtige zakjes. Ja, die stop je eigenlijk tussen je bovenlip en je tandvlees. Je hebt ze in allerlei smaakjes, soortjes en geuren. Deze ruikt bijvoorbeeld naar menthol. Ja, associatie met kauwgom. Maar zo onschuldig als kauwgom is het niet. In snus zit poeder met nicotine. En soms veel ook. Ja, in een sigaret zit gemiddeld 10 milligram nicotine. In snus, in sommige pouches, in sterke vorm, die kunnen wel eens tot 65 milligram nicotine bevatten. Dat is dus ruim 6 keer zoveel. En dat merken jongeren ook wel. Duizeligheid. Sommige mensen moeten ook overgeven, omdat de dosis ook natuurlijk erg hoog is. Dat is dan ook de reden dat 101 voorlichting geeft over snus. Want de populariteit neemt toe. Wij horen het steeds vaker. Veelal van, nou, ik heb ervan gehoord of een vriend van me doet het. Soms wordt het in beslag genomen bij leerlingen op school. Dan krijgen we ook vragen vanuit de schoolleiding van wat is dit nou eigenlijk, wat kunnen we verwachten. En hebben jullie hier ook aandacht voor? Ja, aangeschoven is verslaggever Mercy Kamermans. Maar Mercy, ja, snus is dus een enorme nicotinekick, zou je kunnen zeggen. Maar ja, klinkt natuurlijk niet helemaal gezond. Aan de andere kant wordt gezegd, het is in ieder geval beter dan roken. Ja, dat wordt wel gezegd. Het is natuurlijk ook wel zo dat er geen verbrandingsproducten vrijkomen, zoals teer. Maar ja, het blijft nicotine. Dat is eigenlijk een giftige stof. Ja, het vernauwt je bloedvaten, het verhoogt je bloeddruk. En het is en blijft gewoon heel verslavend. Dus echt gezond is het niet. Hoeveel jongeren in Zeeland gebruiken snus? Weten we daar iets van? Nou, we hebben niet echt Zeeuwse cijfers. Het is wel zo dat de NOS een enquête heeft gedaan. Die hebben 38.000 jongeren in heel Nederland ingevuld. 3/4 van hen zegt het wel te kennen. En 1/4 zegt dat ze het wel eens gebruiken. En ja, we hebben eigenlijk geen reden om aan te nemen dat dat in Zeeland anders zou zijn. Ik heb het ook nog even gevraagd bij de Hogeschool in Vlissingen. Ik weet, dat is dat onder je lip. Dat drugs, ik weet niet precies wat het is. En heb je het zelf wel eens geprobeerd? Nee, ik heb het nog nooit gedaan. Ik ken wel een paar mensen die het doen, maar ik doe het zelf niet. Want volgens mij is dat hetzelfde als een heel pakje. Ik rook zelf wel, maar ik ga niet zo'n ding onder mijn lip doen. Het ziet er ook niet uit. Heb jij wel eens van snus gehoord? Nee, daar heb ik nooit van gehoord. Het zijn dus nicotinezakjes die je zo onder je bovenlip kan doen. Ken je ook niet anderen die het gebruiken? Nee, ik heb er nooit van gehoord, nee. Ja, dat zegt me wel wat, ja. Heb je het ook wel eens gedaan? Nee, nog nooit. Nee, ik had een vriend die dat deed. Ja. Zo'n dingetje in je mond. En heb je het wel eens gebruikt ook? Nee. Want ik doe alleen maar sigaretjes roken en voor de rest gebruik ik eigenlijk niks. En ken je wel mensen die het wel af en toe gebruiken? Ja, een paar vrienden van mij uit Rotterdam hebben dat wel eens gedaan en zeggen het is een beetje hetzelfde effect als blowen, zoiets. Is het wat voor jou, denk je, of niet? Denk het niet. Ik denk toch liever inhaleren. Ja. Ja, maar is een beetje klassiek, hè? Ze kennen het allemaal, maar ze hebben het natuurlijk zelf nog nooit gedaan. Ik heb inderdaad ook wel wat jongeren gesproken die het wel gebruiken. Maar ja, die wilden dat dan net weer niet voor de camera zeggen. En degene die het wel wilde, ja, die kent het inderdaad alleen van vrienden. Maar is snus nou legaal? Want nicotine is dat op zich wel. Nou, de verkoop is niet legaal in Nederland. Het is overgewaaid uit Zweden en dat is ook het enige land in de EU waar je het mag verkopen. Maar ja, toch is het gewoon heel makkelijk om er aan te komen, ook in Nederland. Via internet, via Snapchat, Telegram. Jongeren kunnen het ook op straat krijgen. Dus moeilijk is dat niet. En het is ook wel zo dat het gebruiken of het bezitten van niet verboden is. Mercy Kamermans, dank je wel.
De politie zegt op zoek te zijn naar 2 verdachten die gisteravond een vrouw hebben mishandeld in Burghaamstede. Ze hebben haar overgoten met een bijtende vloeistof. Al is volgens de politie niet duidelijk om welke vloeistof het nou precies gaat. De vrouw ligt in het ziekenhuis, maar is aanspreekbaar. Haar verwondingen zijn ernstig, maar niet levensbedreigend. Getuigen spreken van 2 mensen die bij de woning zijn geweest. Volgens buren van de vrouw werd ze al langere tijd bedreigd door haar ex. In de woning aan het Sluispad was ook een kind ten tijde van het incident. Dat bleef ongedeerd en is opgevangen door hulpverleners. De politie onderzoekt camerabeelden rond het huis. Tell me why are we so blind to see? Een speciaal optreden voor minister Wiersma van Onderwijs op het Reinaert College in Hulst. Hij was in de provincie voor een kennismakingsbezoek met verschillende onderwijsinstellingen. Leerlingen van het Reinaert College vonden het bijzonder dat hij er was. Spannend. Ja, dan sta je daar en dan komt hij binnen en dan denk je van ja, oké, nu moet ik wel even... Wiersma sprak ook met partijen over de vernieuwende proef met gratis kinderopvang in Zeeuws-Vlaanderen. Daar zie je dat ze er heel goed in slagen om eigenlijk kinderen al heel vroeg naar die school te trekken. En ook als je dus eigenlijk nog niet in groep 1 zit, maar wel op de kinderopvang. Om dat voor alle ouders te organiseren. En dat is iets wat we in Den Haag ook heel graag willen. Maar dat zal nog wel een paar jaar duren. En hier doen ze het eigenlijk al. Voor de deur van bioscoop Cinecity in Vlissingen is vanochtend een straaljager geplaatst. De Firefighter staat er ter promotie van de nieuwe Top Gun film. Het vliegtuig is van Limburger Piet Smet. Hij verhuurt en verkoopt vliegtuigen voor onder andere series en films. De straaljager blijft ongeveer een week voor de deur van de bioscoop staan. En de nieuwe Top Gun film is vanaf morgenavond in de bioscoop te zien. Voetbalster Angela Versluis uit Veren vertrekt deze zomer naar Australië om daar haar voetbalcarrière bij Brisbane Lions voor te zetten. De oudspeelster van JVOZ en Sparta speelt nu nog in de eredivisie bij Excelsior. Maar het avontuur lonkt in Down Under. Op het sportpark in Veren begon het allemaal toen Angela nog maar 5 jaar oud was. Inmiddels voetbalt ze in de hoogste Nederlandse vrouwencompetitie en gaat een volgende droom voor haar uitkomen. Angela wil namelijk altijd al naar de andere kant van de wereld. Een jaar geleden, denk ik, voordat ik naar mijn huidige club Excelsior vertrok, kreeg ik al een aanbieding vanuit hun club om daar te komen voetballen. Ik wilde niet per se al weg en ik wilde sowieso eerst de eredivisie kijken of ik dat wel aankon, het niveau. En toen, ja, ik denk ergens in november dat ik weer een aanbieding van ze kreeg, waar ik gewoon geen nee tegen kon zeggen en toch maar ben gegaan. We nemen de aanvalster op de proef, want we waren wel benieuwd wat ze in Nederland gaat missen, maar ook hoe bekend ze al is met Australië. Ja, als je aan Australië denkt, waar denk je dan aan? Ja, sowieso aan kangoeroes, want het staat er ook op. Maar ze hebben daar ook Australian voetbal, denk ik. En dat is best wel een combinatie met rugby, voetbal en alles in één. Dus ik denk dat dit het ook wel is. Echt voornamelijk sporten en ja. Want als je naar Australië gaat, waar kijk je dan het meeste naar uit? Ja, eigenlijk meer naar het land. Echt eigenlijk naar alles. Ja, gewoon echt de cultuur daar. Gewoon, ja, de cultuur denk ik, gewoon het land. Meer dan 14.000 kilometer is Angela straks van huis vandaan. En dan gaat ze toch echt iets heel belangrijks missen. Ja, maar ja, dan ga je, kijk, het etenwinkel, maar toch. Ja. Wat heb je op dit moment voor je? Ja, dan ga ik toch al voor mijn opa. Want hoe belangrijk is jouw opa aan het voetbal? Ja, heel belangrijk. Die heeft, wat we net over hadden, dat ik sinds 5 jaar hier al voetbal. Dus is hij al sinds mijn 5e, is bij bijna iedere wedstrijd gewoon. En nu ook, en bij Sparta hiervoor ook, en bij Excelsior en daarvoor. Dus ja, nee, dat denk ik toch wel. Haar trouwe supporters langs de lijn gaat Angela minimaal een seizoen niet zien. Hun seizoen is nu begonnen al, dus ik stroom wat later in. Dus dat is sowieso tot minimaal volgend jaar september 2023. En ja, als het me bevalt, ja, dan kan ik nog langer blijven. Dus, Je opa ga je het meeste missen. Zit er nog iets in de tas wat je gaat missen vanuit Nederland? Ja, de bitterballen die ga ik wel het meeste missen ook. Een bewolkte dag met een paar buien vandaag in Zeeland. Door een noordwestenwind vanmiddag voelde het fris aan. En de komende dagen blijven een beetje wisselend. En ze zijn in ieder geval een stuk kouder.
En dan bijzondere beelden gemaakt door een visser 3 kilometer uit de Zeeuwse kust. Kijk, een bultrug voor de kust van Westkappel. Een bezienswaardigheid, want ja, laten we eerlijk zijn, dat gebeurt niet zo vaak. Nog meer beelden van deze bultrug ziet u op onze site omroepzeeland.nl. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne maandagavond.